En aan een tafel zit Evelien Meertens en van Hospice de Waarden in de oprichting. Hè? Ja, Dus ja. die collega van het bestuur, Freddy, die wie al even eerder in de studio, en denk ik Jelly Lient. Ja, klopt. Ja. Ja. En we zijn wel even benijd. We blikken waarom, we blikken vooruit. Hoe zit het ervoor, Evelien? Nou, ondertussen is er natuurlijk heel wat gebeurd. Freddy had toen al zijn, dat hij toen heel recent had hij een stichting waren binnen. En vanuit die stichting hebben we eigenlijk van allerlei activiteiten ondernomen. We hebben us kenbaar maken. We hebben een website ondertussen. We zijn er ook bezig om us te promoten, dus overal kenbaar te maken. We willen soms uitnodigen, krijg je nog een vocaal ensemble om daar te wijzen. Zodat ze speelden dan, ze maakten een concert en de donaat, het opbrengst van wie voor u. Dus dat doe je hartstikke mooi. Dus ja, zo ben we steeds zo wat wandelen. Ja, en hoe gaat het verder zien werk? Want je hebt helemaal een plak op het eeg? Of? Nee, we zijn druk zoekende naar een plak. Want we zitten toch een beetje boen om Burgum. Dus ja, dat maakt het wel lastig om een pand te vinden. Want een pand, het is net zomaar een pand. Hè. Het moet wel aan verschillende eisen. Ja, eisen wezen voldaan. Ja. En het moet best wel goed wezen. Ja. Hey, en hoe ben je überhaupt op het idee kwam van een hospice? Want dat is... Nou ja, het idee, ik kwam uiteindelijk van mij. Ja. Ik ben al heel skoft mee bezig. Ik ben zelf wiekverpleegkundige. En ik kwam dus in de week wel verschillende situaties zien dat ik dacht van, nou, wat dit nou zo, hè? En ken het net oors. En kunnen we er net wat oors mij dwan. En zo dwan ben ik dat, bij mij een vriendin destijds, ben we dat aan het bedenken. Zo van, nou, hoe zullen we dat eens oors dwan? Maar dat lukt dan met zijn beiden dan net. Dus we moesten een grote groep om ons heen verzamelen. En zo ben we uiteindelijk betocht van, ja, dat het geen oors. Ja. Hè? Als je net elke wordt toestjaren. Maar als het uiteindelijk net kan, om wat voor reden dan ik, dan is het heel mooi wezen als er een soort alternatief, een bijna thuishuis wezen kan. Hè? Waar ze dat waarin wil stjeren kan. Ja. Dus ja. Goh, dus dan breng je, nou zie je wat meestal hoor. Ja. En dan heen je me als je bent maar een stuk of 5, zoals je in Ja, bestuur is 4, ja. Ja. Mensen 4. En dan gist ik op bezoek bij orenhospices in Friesland of hoe gaat het? Nou, we eerst begonnen om te zeggen van, nou, het behoefteonderzoek, een marktonderzoek, sowieso in deze buurt. Zo van, want het huisarts of artsen ben gewoon heel belangrijk. Maar de artsen mij om te zeggen van, dat kans van slagen. Want artsen zijn degene die u dan ondersteunen in de behandeling, zeker uw verpleging van. En de gasten die er dan in uw hospice dan komen. Dus, en dan wie je zeker vragen naar, zeker de huisartsen die juichten het hele plan taaf, want die zeggen van ja, we gaan nou soms komen in een situatie en dan moeten we zeggen van nou, je moet naar een hospice in Drachten of in Leeuwarden. En dat jouw weerstand, wat ze willen je net, mensen willen net uit hun veilige vertrouwde omjouwing wij. Dus hebben we dan die marktonderzoek waar hier bij verschillende hospices geweest, maar net alleen hier in de buurt, ook wel in Holland en weet ik veel wat, om te zien van hoe hebben ze dat ooit, hoe ben ze begonnen, hoe hebben ze het oprichten, wat hebben ze nodig. Eigenlijk heel divers. Ja. Ook verschillende panden wel besturen. Wat liep het u geschikt, wat is handig, wat is juist net handig. Ik ga zelf ook eens kost in een hospice werken, dus de ervaring van u derde, dat neem ik mij om te zien van wat is uw ideale plaatsje van een hospice? Ja. Ja. Dus er zit al behoorlijk wat tijd in. Ja, er zit al behoorlijk wat tijd in. We hebben verschillende contacten al met de gemeente, met zorgorganisaties, met de woningbouw, met investeerders. Want er moest een soort yield hebben en er moest een pand hebben en die moet ik bekostigen worden. Dus er komt echt heel wat bij. Want hoe werkt dat? We gaan net gelijk yield hebben, maar toch, dat moet betalen worden. Ja. En dat je naar een hospice gaat, wordt dat dan betalen door de verzekeraar? Dan moest het zo zijn. Als een hospice had eigenlijk er zitten 2 bedrijven in één. De hospitality van het hospice zelf en de grote huishouding, dat is het bezien. En de gasten die er komen, die worden verpleegd, verzorgd. Maar dat wordt betaald uit de zorgverzekeringswet. Dus er zijn speciaal opgeleide verpleegkundigen die de verpleging verzorgen van de gasten.
Dat wordt betaald uit de zorgverzekeringswet. Dus dat is weer een orentak van het bedrijf. En dan has het hospitality van het hospice zelf. En dat is de huishouding, zeg maar. En wask, en eten en drinken, en de verblijf, en het verblijf, en dat soort dingen. En dat komt op het bordje van het hospice, zeg maar. Ja, en dat is dan vooral ook maar vrijwilligers, denk ik. Ja, Ja. dat runst mij vrijwilligers inderdaad. Ja, en die haast nodig. En dat is super belangrijk. En dat is ook super mooi, want dan dost het mij zin al. Ja, Maar er haast wel yield nodig. En we beginnen met 0, want er haast geen yield. nee. Dus hoe komt het aan yield? Ja, bij investeerders vreet je, bij de bank vreet je, bij sponsoren vreet je, bij enthousiastelingen. Zie het maar. Ja. Donateurs. Mensen die het, dat komt eigenlijk letter, hè? Mensen die heel tevreden binnen en dan... En dat krijg je dan pas, hè? Dus dat gaat net fruit. Nee. En als pas als een periode draait, dan krijg je subsidie van de overheid. Maar dan moet je eerst jij laten van, bist een erkend hospice, dan krijg je wel subsidies. Maar dan moet de eerste 2 jaar must wel zelf die bedruipen, zeg maar. Ja. Dus En hoeveel ben je? Hoe gaat het? Nou, we binnen echt wel een eind op wij. Het bedrijfsplan leidt heel goed kleer, er leidt een exploitatiebegrutting. Dus dat is allemaal heel duidelijk. We zijn druk dwanden met het ziekje naar een pand. Waar ik een paar mogelijke, we gaan gesprekken hoe met een paar mogelijke investeerders. Dus het ziet er best positief uit, maar het kind natuurlijk nog, het is nog net zeker. Hè? Nee. Alles is nog heel onzeker. Dus dat maakt het aan de ene kant als uitdaging, aan de andere kant soms ik was dat denk van oké. Maar ja, we gaan er wel voor. Ja. Ja. En die, want ik zie op de website van dat je me al als vrijwilliger kiest die aanmelden. Ja, klopt. En dit hier hebben, dat weet zie je achter de techniek nog net, maar het thema is onder vrijwilligers. Oh, top. Dus ja. dat is het Verenigde Naties jaar van de vrijwilligerswerk. Dus hij meestal zich al meldt, hoe gaat het soms? Ja, zo nou en dan krijgen we wel weer een mailtje van een vrijwilliger die zei van nou, wat mooi initiatief en ik wil wel vrijwilliger wezen. Nou, altijd welkom, maar we hadden een heel soort vrijwilligers aan nodig en je hoeft geen zorgachtergrond te hebben. Je hoeft alleen nog maar denken van de kist van alles wel bij u doen, want er zijn zelf volle dingen die dwam gebeuren moeten, dus ja, elke die zegt van nou, ik heb wat tiert en ik wil graag wat voor je doen, je bent welkom. Ja. En kom je nog aan je eigen werk aan? Je bent goed verkouden, maar dat... Ja, ik ben heel erg verkort, maar volgens mij ben ik wel te verstaan. Je hebt het beste wat. Dit komt er wel bij, maar dit jouwt ik energie. Dus, en het is, wie willen dit graag? Het is mijn droom, dus, dus dan dost het ik. Hè? En ja, die had een heel soort energie. Ja. Maar het is wel druk. Ja. En want het is natuurlijk wel iets, de eindigheid... bij meesten, heel veel meesten, ik ben net mee bezig binnen. Nee, op het nee. moment dat ze ervoor staan. Of, ik weet uit ervaring dat het een hele mooie periode wezen kan. Maar Ja. hoe, want wat roept die dat daar? Dat is in de thuiszorg, dus door just iets en denkt dat wil ik oplossen. Nou, net oplossen. Hè? Dan was oplossen, we denken van, het zo mooi wezen als het wat budgetten kist. Ja. Hè? En dat is ook met het doel van het hospice. Zo van, hoe mooi zou het wezen als hier zo'n hospice hier in het Tjerkse deel besteedt. Dat we dan voor mensen die net thuis kennen, daar wat voor budgetten kennen. En elk sterren is oors. En elk laatste stukje van het leven is oors. Soms is het heel belangrijk. En is het altijd belangrijk, maar soms haast een heel grut deel of een heel grut stuk nodig. Maar een andere keer best heel op de achtergrond en best maar heel betrekkelijk aanwezig. Dus dat is heel verschillend. Maar ja, het is gewoon mooi als er iets budgetten is, een beetje van meerwaarde wezen is. Dat is het mooie. En wat is de belangrijkste les die je leert hebt van die werkbezoeken aan de oren hospices? Wat is het belangrijkste voor jongens? Dat van, dat hebben we echt. Dat is ook weer heel verschillend. Dat in een hospice wezen kind zoals die is. Hè? En zoals die ook in een thuissituatie is. Iemand net bij u inkomt net in een hospice om zich aan te passen. Nee, het hospice past zich, de hospice past zich aan degene die er komt. Dus als het een is die, wist elke niet mij wezen hoe zoals ze binnen. En het is net boen aan regels of aan een protocol van us. Nee. Nee, iedereen is oors. Ja. Ja, ik denk dat het wel goed is. We krijgen even 60 goede vrijwilligers. Hè? Dat natuurlijk
Meestal hebben misschien een beeld van een hospice. Dat ze denken, oh ja, maar daar ben ik echt geschikt voor. Maar dan moet natuurlijk de was met dienstdeuren, er moet eten komen. En mensen drinken. Ja. Of, Vaak een tuin en de administratie. Ja. En het is soms wel eens een beetje dat mensen schrikkelijk binnen. Omdat ze denken, oh ja, maar daar kom je met die zieken. Misschien in aanraking. En het is spannend of het is eng. Maar dat hoeft helemaal net. Nee. Dat is net verplicht. En soms zag ik wel eens in de praktijk dat mensen dan beginnen ze bijvoorbeeld worden ze vrijwilliger in de tuin en dan stapje voor stapje komen ze wel in het hospice en dan komen ze met een gast in aanraking. Een gasten, wie nemen ze dan gasten mee in het hospice? Die rennen dan ik wel of die rennen, maar die binnen dan ik wel eens boeten. Dus soms met een rolstoel of soms met bed en al. En als je die tuinman die denkt van, oh nou. Maar dat drempel is dan heel leeg om dan toch wel even contact te houden. Dus op die manier kies ik de contacten krijgen met de gasten in het hospice. Ja. Als op dit moment die nieuwjaarswens, wat zou dan die wens wezen? Of wat zou die op dit moment het meeste helpen? Mijn wens zou wezen voor 2026 dat we een heel stap dichter bij onze realisatie van het hospice komen kennen. En ja, het mooiste zou wezen dat we al iets heel concreets hebben, zodat we daar heel gericht naar werken kunnen, dat we iets kennen. Ja. Dus voor 2027, dan hebben we gewoon een hospice de waarden. Ja, maar dat kunnen we net zonder uw ondersteuning van, sowieso financiële ondersteuningen. Dus ik zou graag een oproep aanwallen van jongens, als je uw project ondersteunen of een warm hart toedragen, ook grote of lietse donaties, het maakt niks uit, alle lietse bietjes helpen, steun u. En vrijwilligers, die hebben we nooit genoeg. Dus ben je betrokken, denk je dat het wat voor je is? Ik ken altijd vrijblijvend in gesprek, maar het zou mooi wezen. Ja. Ik denk dat het dus alle steun en hulp is welkom voor Hospice de Waarden. En dan, dat denk ik dat dat een hele goede zaak is. Website is Hospice de Waarden. En dan ik altijd op RTV Novsien. En dan heeft zelf ik nog een persoonlijke ambitie voor het komende jaar, even afgezien van alle drukte. Nou, ik had druk nog, denk ik. Daarom. Dus, mijn persoonlijke ambitie is een beetje verweven met het hospice. Dat gaat mooi naar corona. Dat is, Evelien Meertens van Hospice de Waarden, heel veel succes. En ik hoop dat we in 2027 weer omblikken, dat we de opening al achter de rug hebben. Nou, dan kom ik graag weer om.